mensen, het is best wel lang geleden dat jullie een vlog van mij hebben gezien. Ik kreeg dan ook regelmatig de vraag de afgelopen tijd wanneer er eentje zou komen. Maar ik was de vlog even zat en ik was heel druk met allemaal ander werk. Maar ik vind het toch leuk om jullie op de eerste dag van het nieuwe jaar een update te geven van de stand van zaken. Even kort terug te kijken naar wat er gebeurd is en vooruitkijken naar de plannen die we hebben. En ik vind het heel leuk om dit samen met mijn lieftallige echtgenoot te doen. En om een beetje gek te doen. En we zijn een beetje melig vandaag. Hebben we onze allermooiste kleren aangetrokken. En zien jullie mij voor het eerst in de stropdas. Ik denk dat mijn lieve man in de midlife crisis zit. Ja, daar gaan we het nog later over hebben. Nou, even terugblikkend op het afgelopen jaar, 2020. Was voor ons en voor mij echt een heel bijzonder jaar. Als ik van tevoren wist hoe het zou gaan, zou ik er denk ik niet aan begonnen zijn. Maar nu ligt het achter ons en dan kijk ik eigenlijk wel met heel veel dankbaarheid erop terug. Ongelooflijk, wat een werk is het geweest. Wat was het mooi, wat was het intensief. En wat ben ik dankbaar voor hoe het op dit moment erbij staat. Is alles goed gegaan? Nou nee, dat echt absoluut niet. Ik heb eigenlijk een heel jaar achter de feiten aangelopen en heel veel dingen gingen niet goed. Nou, in de loop van het jaar hielp het mij heel erg om de dingen te relativeren. Door mezelf voor te houden dat ik dit jaar ging leren hoe het volgend jaar moest. En dan zijn bepaalde dingen heel wat minder erg. Vind ik nog steeds spannend, heel het avontuur wat we begonnen zijn? Nou, jazeker, absoluut. Ik vind het echt heel erg spannend. Ook het aankomende jaar weer wat er gaat gebeuren. Ik heb wel vooral geleerd me geen zorgen te maken om de problemen die ik kan bedenken, zou kunnen bedenken. En vooral te genieten en dankbaar te zijn, iedere dag, ieder moment weer. Want de dingen waar ik me van tevoren zorgen over maakte, gebeurden niet. En de dingen die ik van tevoren niet had voorzien, die leverden soms wel eens wat problemen op. En dat is juist de uitdaging van het pionieren. En wat het ook leuk en spannend en boeiend maakt. Op dit moment wil ik ook echt heel graag alle mensen bedanken die betrokken zijn geweest het afgelopen jaar. We hebben ze op een rijtje gezet, een week terug. En dat waren er meer dan 30 mensen, tieners, die hebben helpen wieden. Mensen die kennissen, vrienden, familie, die zomaar spontaan aanboden om te komen helpen. En dat was echt hartverwarmend voor mij, want anders had het echt zeker niet gelukt. Dus bij deze nog hartelijk bedankt daarvoor. Ik ben echt heel blij met jullie en het deed me ook heel goed. En jullie zullen daar ook nog een persoonlijke attentie voor ontvangen binnenkort. Lieve Carolien, wat vond jij ervan? Hoe heb jij het afgelopen jaar beleefd? Spontane actie dit hoor, maar ik ben even benieuwd. Zou jij het nog eens willen doen zo'n jaar? Nou, dat denk ik niet. Waarom niet? Ik vond het echt heel intensief. Ook heel mooi. Maar vooral de combi van zwanger zijn en de start van het nieuwe bedrijf van jou. En coronacrisis. En een nieuw dak op te schuren. En alles wat er gewoon bij kwam kijken. Vond ik echt wel intensief, ja. Tegelijk is het ook allemaal heel goed gegaan. Dus daar ben ik heel dankbaar voor. En we hebben een prachtige baby gekregen. Ja, en het ging gewoon elke dag. En daar ben ik verwonderd over ook. Ja, voor de kracht, de energie, alles. Ja, precies. Nou, dat is heel mooi dat je het zegt. Want voor ons is het inderdaad echt een stap in geloof. Anders ga je niet zulke vergaande plannen maken en stappen zetten. En we voelen ons echt heel erg gezegend het afgelopen jaar. Natuurlijk waren dingen moeilijk en intensief. Tegelijkertijd hebben we echt heel veel dankpunten en heel veel zegeningen die we kunnen tellen. Dingen die we van tevoren nooit hadden kunnen bedenken. Of als we in eigen kracht dat hadden willen doen, nooit gelukt waren. Maar daar zijn we ook echt ontzettend dankbaar voor. Wat ik ook
wel een mooi vind om nu met jullie te delen is hoe ik tegen de dingen aankijk. Ik krijg heel veel vragen over de landbouw en alle problemen die er spelen. Ik word wekelijks benaderd door mensen met hoe ik tegen klimaatverandering en dergelijke aankijk. Nou, ik ben natuurlijk gewoon boer en ik heb gewoon heel veel kennis niet om daar echt een hele goede mening van te vormen. Dus misschien zijn jullie benieuwd hoe ik daar tegenaan kijk. We hebben net een paar dagen terug een kerst gehad. Dan denken we aan dat de Heer Jezus vanuit de hemel naar deze donkere, duistere aarde kwam om de duisternis binnen te komen en ons te kunnen redden van alles waardoor we gebonden waren. Na Genesis 3, Adam en Eva. Dus de wereld waarin wij leven is op dit moment echt totaal niet volmaakt. Het is eigenlijk gewoon een enorme grote strijd. Ook bij mij op het land, alles wat er gebeurt. Dus het is niet perfect en dat kunnen we ook niet zo maken. Tegelijkertijd is er nog echt heel veel moois overgebleven. En dat is eigenlijk wel waar ik misschien het meeste van genoten heb afgelopen jaar. Als je dingen loslaat en overgeeft, dan gaat niet alles mis. Ik hoef niet alles zelf in de hand te houden. Het gaat gewoon voor een deel, wordt het ook geleid, gestuurd. Er is een bepaalde orde en structuur. En dat is echt super mooi, vond ik dat, om te zien. Nou, het wordt steeds gezelliger hier op de vlog, zoals jullie zien. Daar is ook bijgekomen. Nou, wij als christenen geloven ook dat de wereld niet lang meer zal bestaan. En dat het einde echt nabij is met alles wat er gebeurt in deze wereld. Alles wat er speelt ook. Oorlogen, haat, die zijn natuurlijk van alle tijden. Maar het wordt wel steeds intensiever. Maar dat is natuurlijk absoluut geen reden om het bijltje maar bij neer te gooien en niks te gaan doen. Zelfs als we wisten dat dit het laatste jaar zou zijn, dan hebben we nog steeds onze verantwoordelijkheid om goed om te gaan met de aarde. En eigenlijk met alles wat ons toevertrouwd is. En dat is precies wat wij willen doen. En wanneer het einde zal zijn, we weten het niet. We weten wel dat er een nieuwe hemel, een nieuwe aarde komt, die nog veel mooier zal zijn dan wat we nu hebben. Maar tot die tijd hebben wij gewoon onze verantwoordelijkheid om hiermee om te gaan. En dat is waar wij heel duidelijk voor willen staan, ook in het aankomende seizoen. Nou, zo hebben we ook een voorbeeldfunctie gekregen. Dat was wel een beetje het plan, maar nooit gedacht dat het zo snel zou gaan. Ik wil eigenlijk laten zien, wat kan er nou echt op het land als je echt andere keuzes maakt. Nou, voor een deel heb ik het al laten zien. Ik zeg niet dat je erdoor kan trekken naar alle andere collega's, want er zijn nog heel veel vraagstukken die spelen. Maar juist daarin ben ik mijn mening aan het vormen. En heb ik ook een belangrijke taak richting provincie en richting overheden. En allerlei partijen om het eerlijke verhaal te vertellen. Dus ik krijg het best vaak te horen, wat jij doet kan niet iedereen. Nou, dat is waar. Maar ik wil wel bij deze benadrukken dat de boeren en het boerenleven mij echt aan het hart gaat. Heel erg. En dat ik me daar ook sterk voor wil maken. Maar dat houdt niet in dat alles bij het oude moet blijven. En dat we tegen alle verandering moeten zijn. Ik geloof dat er een hele grote verandering nodig is. En zo snel mogelijk. En daar zal ik me voor hard voor maken. Maar dat kan een boer niet alleen. Dat zullen we met elkaar moeten doen. En dat is het geluid wat ik ook weer wil laten horen het komende seizoen. Nou, even heel praktisch. Afgelopen week hebben we vakantie gehad. Het is me super goed bevallen. Ik zou nog een paar... Voor het eerst in zijn loopbaan. 14 jaar, tussen kerst en oud en nieuw. Nou, ik zou er zo nog een paar weken aan vastplakken. Maar wat ik ook heel leuk vind is te merken, is dat ik eigenlijk voor het eerst voor het nieuwe jaar al zin heb in het volgende seizoen. En normaal moet je even bijkomen van al het harde werk en zo. Nu zie ik al zo uit naar wat er komen gaat. Mede door mijn geweldige werknemers Corinda en Guido. Waarmee we een mooi team hopen te gevormd hebben. En waarmee we ook heel veel zin hebben om aan de slag te gaan. We zullen alle drie veel moeten leren. Met elkaar om moeten leren gaan. En kijken wie waar goed in is. Maar het geeft mij heel veel rust in mijn hoofd, merk ik. En dat me alleen al maakt dat ik er heel veel zin in heb. En we hebben besloten om nog niet te investeren in een schuur. Maar toch gesteld te staan voor het komende oogseizoen. En dat alles wat soepeler en beter verloopt als het afgelopen jaar. Dus ik heb er ontzettend veel zin in. Ik ben ook heel dankbaar voor alle animo van de afnemers. Dat is bijzonder in deze tijd waarin er ook genoeg collega's zijn die moeite hebben om afzet te vinden. Dat het eigenlijk ontzettend goed loopt. En dat er buitengewoon veel belangstelling is voor deze manier van werken.
en om mijn product af te nemen. Nou, als gezin hebben we net gehad over alle mooie dankpuntjes van het afgelopen jaar. Ook onze doelen voor het komende jaar. Mijn lieve vrouw, wat ga jij doen? Vertel maar, biecht maar op. Wat ga jij doen? Ik ga doen? Ik ga een training volgen en dat heet Family Organizer. Dus, nou ja, zoals je misschien wel kan bedenken, is het hier af en toe net het huishouden van Jan Steen of van de stampertjes. Nou, dat valt best wel mee hoor. Hoe je het ook wil benoemen. Wat vind jij? Nou ja, 5 kinderen en een drukke man en thuisonderwijs. Dat is best wel een aanslag op je huishouden. En, op je leven. Op mijn leven ook, ja. Maar, dus ik zie eruit om een beetje meer orde en rust in de tent te brengen. En niet alleen in de tent, maar ook in mijn hoofd. Dat was super leuk dat je dat zegt. Ik ben ook een coachingstraject gestart, omdat er echt zo ontzettend veel op mij afkomt. Nou, misschien is dat pakkie met die taai, zoals Levi zegt, wel symbool staat ervoor. Ik ben opeens een boer geworden die heel veel meer doet dan alleen op het land werken met zijn laars in de modder. Nou, die stropdas is gewoon omdat dat heel leuk is voor mijn vrouw, omdat ik weet dat ze het leuk vindt als ik leuk uitzie. Maar het staat ook wel een beetje tekenend voor de grote verandering die ik ondergaan heb als persoon, maar ook als bedrijf. En daar heb ik gewoon ook hulp bij nodig, omdat ik gewoon niet alle kennis heb. En ik hoop dat het huishouden binnen en mijn training buiten mooi op elkaar aansluit. En dat ik meer tijd zal hebben om thuis te zijn. En dat ik lekker het werk over kan laten aan mijn werknemers en andere mensen. En dat maakt dat we ook heel veel zin hebben in dit seizoen. Lekker samen eten. Elke week? Nee. Dan wordt het ook saai. Lekker varen samen. En jullie gaan het meemaken, als het goed is. Wij wensen jullie ook echt een heel bijzonder, gezegend 2021 toe. En ontzettend leuk dat jullie zo meeleven met ons. Dat doet ons echt heel goed en geeft ons ook heel veel steun.